welkom bij weer een gloednice seizoen van Clipcar Plus. 4 weken binnen we deze keer ont de top 100 televisie weer begint. Maar we hebben een heel soort verdij in petto en ook deze uitsturing zit grootvol. Deze week komen we in de kunde met de nieuwe band Fan. Ze openen het Clipcar TV non-stop videoclipkanaal van Omroep Friesland. Triggerfinger heb ik nog filmen daar. Douwe Talma gaat naar de Hoenekop op ziek naar Jappie Commando. En Femke, waar bist u? Ik zie hier voor de ingang van de Academie voor Popcultuur. Ik wil de Popacademie neemt in Ljouwert. Hier achter mij oefenen de Spotrockers. Deze band had krekken een cd uit en is nu op zoek naar een nieuw platenlabel. Dadelijk zit ze even goed onder vreetje, maar eerst is dit hun nieuwe clip Vliegen. Ik laat hem breed hangen, zolang als het kan, want morgen kan het allemaal over zijn. Wat heb ik dan? Vanavond pluk ik de bloemen van de verboden plant en geef ze aan dat meisje wat ik normaal niet krijgen kan. Dit is een nacht uit duizenden, hoor ik ze fluisteren. Wordt gedragen op de handen van verleidingen, onhandelbaar. Dus ik moet luisteren. Ik kan er niks aan doen, vanavond moet ik los. Ik stijg op in het duistere nacht. Vanavond vliegen we voorbij bij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. Vanavond krijg je vleugels van mij. Dit is je kans om te vliegen. Ik laat je vliegen, grijp je kans, pak me stevig vast. Samen in de lucht, jij stuurt en ik regel het gas. Ze kunnen ons niet pakken, dat denken we allebei. Jij en ik en jij, zo vliegen we dagen voorbij. De mieren daar beneden stoppen als we overvliegen. Omdat ze weten dat we samen zijn en het verdienen. Soms zijn we dagen zo hoog dat ze ons niet kunnen zien. En komen we langs en delen we die liefde. Want vanavond vliegen we voorbij bij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. Vanavond krijg je vleugels van mij. Dit is je kans om te vliegen. Vanavond vliegen we voorbij bij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. Vanavond krijg je vleugels van mij. Dit is je kans om te vliegen. De mist trekt op, de stad die ligt op. Ik voel de aantrekkingskracht van elk reclamebord. Mijn baas heeft betaald, vandaag ga ik in op elk aanbod. Ik zie ze vliegen, zweef niet. En ik blijf gaan als een go-go gadget Haley. Vandaag is een goede dag, dus morgen vast weer regen voor straf. En dus ik neem het ervan. Vanavond vliegen we voorbij bij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. Vanavond krijg je vleugels van mij. Dit is je kans om te vliegen. Vanavond vliegen we voorbij bij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. Vanavond krijg je vleugels van mij. Dit is je kans om te vliegen. Worst deze clip nou tak een week waarom Sjen? Surf dan even naar clipcar.nl en breng die stem uit. Intussen ben ik in de Popacademie. En is dat de door naar de rond de sportrockers op dit stuit om het spelen ben? Had je nog geen keer? Volgens mij zijn jullie een gezellig stelletje bij elkaar, of niet? Ja, best wel. Ja, we zijn wel een guitig zootje. Is dat ook de reden dat jullie hier allemaal al 6 jaar rondstappen in plaats van 4 jaar? Ik denk het wel, ja. Nee, wij zijn wel allemaal hele bezige bijtjes. En we vinden het heel leuk om projecten te draaien. Maar als het dan aankomt op het schrijven van een verslag voor school, dan laten we het misschien een beetje afweten. Dan is spelen toch leuk. Ja. Het idee is om met deze single dus een aantal partijen aan ons te binden. En dan met die partijen ook een plan te maken om een nieuwe cd te maken. Maar jullie zitten toch op de Popacademie, jongens? Er zijn toch heel veel contacten?
Contacten, ja, zijn er wel, maar het is wel echt een instelling van je moet het zelf doen. Ja, en is het dan een beetje meer de commerciële kant die jullie kiezen of toch meer dat urban wat er ook wel in zit? Nou, niet de urban kant. Als ik tussen die twee moet kiezen, dan kies ik voor commercieel. De Hoenekop treedt een heel soort op in Friesland en dat gaat niet. Misschien wist het wel. Dadelijk gaan we bij zo bezitten, maar eerst een nieuwe videoclip. Dit is Jappie Commando. Jappie had een grote bek. Jappie had een grote bek. Jappie zwets graag uit de nek. Jappie zwets graag uit de nek. Het leger maken hem een man. Het leger maken hem een man. Maar ik loop er geen flikker van. Maar ik loop er geen flikker van. Jappie, Jappie, commando, commando. Jappie, commando, Jappie. Jappie, commando. Waar hebben we hier? Jappie commando, mijn bek door scheren. Jappie jongen, hoe is het nou? 6 dan nog steeds binnen commando's. Jappie commando. Nou, Hoenekop, kip, hoerbaas. Ik had vorige week waar op een geheime missie bij in het midden van Afghanistan. Voet ik heel in het zin de Taliban. Zwetse zweren van het leeuw. Doe er wonen, een boek schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de master zal er maar eens toedreeuwen. Jappie commando. Lessen, weer als haar ogen in je dikke ouderij in de cruise. Zo'n met de dorst nu de bek bij schoppen. Waar zit het toen achter de bar verstoppen? Jappie commando! Als ik niet geen licht en geet te draad en dan ren gelijk de hele kroeg af alles als lasten. In een voetbalkantine, ik verrooi daar gewoon in een vechtmachine. Zwetse zweren van het leeuw. Doe er wonen, een boek schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de massa zal er maar eens toedreeuwen. Jappie commando, Jappie commando, Jappie commando, Jappie commando. De clip is al 20.000 keer bezoeken op internet. Voor stom nog tak een week bij us waarom zien in Clipcar? Surf dan even naar clipcar.nl en breng die stem uit. Ja, die man van de Hoenekop, verslag jou Douwe Talma, die gaat erheen om eens even te zien hoe Jappie het eigenlijk in het duister leven doet. Goeie. Goeiedag, waar gaan we hier? Clipcar Plus. Clipcar Plus. Ik dacht even dat bananensplit weer. Clipcar Plus. Dit is het dan, Hoenekop, hoofdkwartier. Nou ja, je zit ik daar wel. Emiel had jarenlang heel saai werk die in de scheepsbouw. Tijdens dat saaie werk dacht er heel vaak aan een muziekcarrière. Ik ken er wel van leven. Dat betekent, ik ga naar de vijfde lasten, dus ik rij me wel. Emiel hier nooit dacht dat zaak hoe het ging zo. Hij verkeert dan ook een hele lading Hoenekop merchandise. De eerste nummers van de Hoenekop binnen ontstond toen ik op reis weer. Nou, en dan had je al een tiert ervoor. En ik hier eerst op het werk. Had ik vooral saai werk hier, dan heb ik een protetiert om nummers te bedenken. En dan weer ik altijd wel blij met mijn saai putje.
Haar laatste videoclip Jappie Commando wordt een protobezoen op YouTube. Waar is die Jappie Commando? Jappie Commando is een heel bekend fenomeen. Het gaat om mensen die eigenlijk een prut uit de nek lullen, zwetsen. Ik regel alle insides en outsides en alle de romslampen omheen. En ik begeleid ze al wat scroede nummers. En dat soort figuren had wel meer, dus dat vond ik een mooi idee om een nummer te maken. Nou, we kennen op Sil en Beam channels was. Nou, hier is het Jappie Commando hoofdkwartier. Dan hebben we zijn eigen mem zit er hierin, dus we even zien hoe het met hem gaat. Of wat er nog toen had. Wat is het nou? Ik ben helemaal een Gameboy. Oh, nou wat? Ja, ik zie al 2 punten niet voor. Oh, jammer. We willen hier stiekem wat meer optredens is buiten Friesland waren, zeg maar. Voor een nieuw publiek. Dat is, ik het dus zelf gewoon mooi om voor een vreemd publiek weer te staan, wist je wel? Ja, nee, wapen ontwikkelen. Dat is het. Hey. Dus in opdracht van een NAVO. Schitteren, joh. Nee, die haper je ook nog wat hoor. En er is een haper in ooit en die ben Scott Vast, ben deze. Terug metaaldetector hebben ze net gesignaleerd en zo. Dus, maar de kerst er echt in met deze zitten. Nou, die Miel zelf, de baas is, zit er wel even met de kloten van het blok. Hij had zelfs een beetje heimwee naar vroeger. Het weer is wat onbezorgder, zeg maar, ongedwongen. En nou moet er echt wat gebeuren, weet je wel. En ik viel gewoon de verantwoordelijkheid van de band zelf. Zo. Ik hou van het zimmer daar een week lang in bij Gaddafi zitten natuurlijk. En hier weg een trainingskamp. Zo, en hier kun je een oude jas komen, weet je wel. Daarna gaan we uit de Achterhoeken en die kanten wij, weet je wel, in Drenthe, Grains. Die Gaddafi die had deze kaarten natuurlijk. Oh ja. Maar ik ga hem nog bedobben daar in de woestijn. Okay, ook een geheim plakje, mocht ik alleen maar doen. Dus dat siepelt wel een beetje uit naar de provincie, zeg maar. Dus, maar ja, dat is dus inderdaad een oren manier van optreden is dat. Ja. Jappie, dus komen! Ik maak in een hoezen. Hoe zei je? Ik maak in een hoezen. Je neemt mee. Nee, ik maak in een hoezen. Maar bij Romsje wat er al gebeurd is in een tijdsbestek van 3 jaar, dan gaan we heel wat beleefd. Ja, heel wat beleefd. Clipcar Plus. Op het Freeze Festival in Ljouwert eind september is uw eigen Clipcar-kanaal injebenen. Op clipcar.tv kies nou 24 uur alleen maar Frieske clips besjem. Zangeres Fenneke Schouten van de band Fan, die injebenen dat kanaal en ze spelen voor u ook nog een set. Clipcar.tv, op internet en op Omroep Live en misschien ik nog wel op de nachttelevisie, daar maar weer kan zien. En ik wil elke keer oproepen om een clip te maken. Dus als het een clip gaat, stuur hem vooral op. Dan een bijzonder moment. Ik zou zeggen, Fenneke, zangeres van Fan. Hier zit een hele mooie knop. En ik zou heel graag willen dat sto clipcar.tv iepers. Dus ik zou zeggen, ram keihard op die knop. Keihard, hè? Fire. Clipcar.tv. Het eerste non-stop clipkanaal van Fries product is No Online. Clipcar TV. En dan zal ik je net langer ophouden. Ik wil graag het podium oerjan aan de band Fan. Druk applaus. As I need to forget you, I need to forget. All I see is your back and
You never took it back. You left me with all this violence. I've been waiting to mess up. I've been patient until now. You ended all when I left me without making a sound. I needed more than you've got. I've given more than ik kom oorspronkelijk uit Friesland. Ik ben geboren in Leeuwarden, dus op het Fries. En ik woon op dit moment in Groningen. Ik heb best wel periodes gehad met muziek. Ik heb een periode lang hip-hop geluisterd. Ik heb ook soul geluisterd en funk. En ik heb ook rock geluisterd en singer-songwriters en zo. En volgens mij heb ik gewoon op een gegeven moment gewoon alles lopen mixen. Maar de soul is misschien blijven hangen inderdaad. Met de nummers ben ik ongeveer zo 4-5 jaar bezig. Met de band ben ik ongeveer net een dik half jaar bezig. We hebben nu net 8 nummers klaar. Dus een leuke set kunnen we nu spelen. En ik heb er zelf nog wel wat liggen. Zo'n 5 nummers. Ik heb behoorlijk wat nummers zeg maar, thuis nog liggen. Een album wil ik ook super graag. Maar nog even kijken hoe ik dat wil opnemen. Ik kom wel van de popacademie. Ja, ik was nummers gaan schrijven en toen dacht ik, nou, ik moet toch maar weer gaan studeren. Dus ben ik naar de popacademie gegaan. Daar ben ik nu laatstejaars. En dan ga ik los met dit. How could you be so selfish after I've given you this stuff, making me feel so bad? So giving me nothing, 'cause nothing I En dan hebben we nog 1 videoclip te gaan van Jonne. En die komt van Die Twa, maar het nummer Ik Have een Dream. En Die Twa had een dream, want die wil mij dit nummer heel graag naar het Songfestival ta. Maar ja, als dat slaagt, dat is nog even een afwachtje. Wij draaien in elk geval wel. Dit is Die Twa, maar Ik Have een Dream. Ik zit hier aan een tafel en denk wat leven nou. We er heel beter komen, wij er maar wij. We leven je eigenekig en niet door te zeer. De beelden op tv, die raadjes net meer. Het wordt maar slimmer en het houdt niet weer op. Het draait alleen maar om geld, de vrouw zit op een kop. Oh, iedereen die keert het maar, dingen om een nacht. We keerden thuis, leven vrij, waar hier het eerst aan dacht. Ik had een dream, hoe de vrouw met het zil, het is maar een goal. De meisjes is net de garden kill. We maken het met onderscheiden als er niet is geliefd. Hier het neer als binnen en dan maak het dus aan ik had een dream. Ik zit hier aan de tafel en denk hoe het leven nou. Het wordt zo vol beter, we zijn op een goede waai. We leven met elkaar en dealen elkaar zeer. We drinken om eens naast een degen, sluiten we net meer. Ik had een dream, hoe de vrouw bij de zil, het is maar een goal. De meisjes net de garden kill. We maken net meer onderschieten
Het wordt gelukkig beter, leefde zullen omschijnen. Het draait net meer om geld, het weer dat zult verdienen. Mensen denken om elkaar, maar willen en maar nog. Mensen jou elkaar de hand, waar hij dat eerst had toch. Ik ga erin, hoe te braaf en de zin is maar elkaar. De meesten en de garden heel, de margen en de onderschiet, dat niet is geliefd. De hier is meer dan vrienden en dat maakt het dus uit. Ik ga erin, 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 ik ga erin. Kist deze week weer stemmen op 3 videoclips. Als eerste de Spotrockers mij vliegen. Vanavond vliegen we voorbij mij. Vanavond stijgen we op, we zijn op top. De Hoenekop mij Jappie Commando. Jappie Commando! En die 2 mij Ik Have een Dream. Ik zit hier aan een tafel. Surf naar clipka.nl en stem op die favoriete clip. Takom weekend het verslag jouw Douwe Talma Del bij William Scene's Transport Music. Vertelt Anne Hogendoorn over haar auditie bij The Voice of Holland. En ik Del bij de man van Die 2 om haar alles te vregen over het nieuwe album. En dit weer helemaal weer. Deze aflevering van Clipcar Plus. We knallen eruit met de publieksloeker van het Freeze Festival van dit jaar. En dat is Triggerfinger. Keep all the balls in the air. Keep all the sauces spinning. It ain't about losing no winning. It's love lost, lost in love. Keep all the balls in the air. Keep all the sauces spinning. It ain't about losing no winning. It's love lost, lost in love. all the balls in the air. Keep all the sauces spinning. It ain't about losing or winning. It's love lost, lost in love. Keep all the balls in the air. Keep all the sauces spinning. It ain't about losing or winning.